aan de tafels, ook na hem, en dat was altijd heel leuk geweest. En ik dan zei, ja, en ik kom over pesten. En dan maar naar het einde toe lukte het ook mij beter om het een beetje luchtig te houden. En wat me heel hard opviel was de verschillen die er zijn. Er waren tafels waar gezegd werd, eigenlijk zie ik geen pesten. Terwijl op andere tafels werd gezegd, oh, maar in mijn klas, of ik ben vroeger gepest geweest, ook op deze school of op een andere school. Of ik was vroeger een pester, ik was vroeger eigenlijk een ambetante leerling. En dat we daar op elke tafel heel mooie gesprekjes rond hebben gedaan. Waar mensen ook heel mooi naar elkaar luisteren en elkaar vertellen. Dus dat raakt mij eigenlijk wel om dat te kunnen zien. Wat opviel ook was dat het beleid dat er nu is niet altijd zo goed gekend was. Het P-team, sommigen zeggen het wat-team, anderen hadden er wel van gehoord. Er zaten ook een paar mensen uit het P-team bij, dus ik denk dat daar nog iets is aan de school, maakt dat nog een beetje bekender. Het werd heel erg gewaardeerd dat ook nu de mensen van het 5e jaar, die meter en Peter zijn, dat die ook een opleiding hadden gekregen. Omdat het daardoor nog meer verbreden. Er werd ook gezegd, er is hier eigenlijk een goede basissfeer. Een goede basis, ik daar ergens. Een sfeer van anti-pesten. Hier hangt wel zoiets van, dat wordt hier eigenlijk niet getolereerd of we gaan daar redelijk fel of goed mee om. En dat vind ik ook wel deugd dat leerlingen zelf dat voelen. Er wordt ook wel gezegd, het is een heel delicaat thema. Het is iets wat je niet zomaar kunt zeggen, we maken daar een beleid van en we gaan daar rechtlijnig op één manier mee om. Er werd ook gezegd bijvoorbeeld, ik voelde mij heel goed bij die leerlingen begeleiden. Bij mij werkte die zijn of haar aanpak helemaal niet. Ik voelde mij heel goed bij die andere aanpak. Dus dat die diversiteit er ook is, dat het aanbod er is, dat ook kan gezien worden en kan gezegd worden dat er op verschillende manieren kan omgegaan worden met bijvoorbeeld een probleem als pest.